Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Ik moet hem dus eerst opwinden, dat de veer gespannen is. Moet je dus ook niet te zeer forceren, want dan kan de veer wel zo knappen. Ik zet hem met dit helmetje aan, dan begint die wasrol te draaien. En vervolgens laat ik de naald op het apparaat zakken. Mijn passie is het verzamelen van oude audioapparatuur, witgoedapparaten en kleine huishoudelijke apparaten die ik in de loop der jaren links en rechts allemaal ben tegengekomen, ook bij de verkoop en eventueel bij reparatie. Mijn passie is een beetje gegroeid. Mijn vader had bijvoorbeeld vroeger ook een grote hobby aan radio's. Hij hield precies ieder jaar de documentatie bij wat er aan nieuwe apparaat uitkwam. Hij heeft er een compleet boek van gemaakt. En vele jaren later ben ik eigenlijk pas begonnen met het verzamelen van oude apparaten. Dat komt van de ene kant ook aan Veulen, een dorpje hier een stukje verder. Dat was iedere 5 jaar een historische dag. En op een gegeven moment merkte ik gewoon dat er steeds meer mensen op een gegeven moment dat beroep of hun hobby niet meer kunnen uitvoeren. Vanwege leeftijd, al die dingen meer. En de dag worden er steeds minder die nog een standje hebben. En dan ben ik begonnen met het verzamelen van huishoudelijke apparaten. En Philips, hoofdzakelijk dus Philips apparatuur, om toch een standje vol te krijgen. Maar nou is dat in de loop der jaren zo ver gegroeid dat ik ondertussen wel honderden radio's heb en een heel groot aantal oude wasmachines en ook zeg maar, de huishoudelijke apparaten die er allemaal bij horen. En dat resulteerde erin eigenlijk dat ik de afgelopen keer in juli aan het Veulen met 4 marktkraampjes vol had met oude spullen. Het echte verzamelen van die apparatuur is ongeveer 20 jaar geleden. Eigenlijk begon ik toen al min of meer te laat, want de meeste dingen die ik dus kende vanuit het verleden, moest je toch, om er nog aan te komen, moest je die toch vrij duur betalen. Ik kom er eens op plaats en je ziet hier wel eens iets leuks staan. En als de mensen eenmaal weten dat ik het verzamel en dus niet de spullen verkoop, dan willen ze wel eens ooit iets schenken. En daar wordt er meestal ook bij gezegd, ja, je moet het niet gaan verkopen. Als je het gewoon in je verzameling opneemt, mag je het meenemen. Nou, en dat doe ik ook, want ik heb eigenlijk al die spullen die ik zo in de loop der tijd bemachtigd heb ik allemaal nog netjes bewaard. Ik weet meestal precies van wie dat ze afkomen. Niet alle radio's zijn werkend. Ik probeer er zoveel mogelijk werkend te krijgen. Maar het scheelt er bij mij nog aan dat ik dus niet alle tijd ervoor heb. Want deze hobby die ik dus heb, die voer ik hoofdzakelijk in het weekend uit. Dat kan op zaterdagavond zijn of zondagavond. Om toch die spullen weer na te kijken en weer aan de gang te krijgen. De oudste radio die ik heb staan, die is ongeveer van 1928 is die van. Ik heb er hier voor mij ook eentje staan van 1929. Dat is een Philips radio, dat is er nog eentje zonder luidspreker in. En dat is er nog eentje met gloeilampen. Hier zitten dus nog 5 dikke gloeilampen in. En als je ziet wat er eigenlijk allemaal aan apparatuur in zit, tegenwoordig heb je dan in een kastje zitten misschien van 2 bij 3 centimeter. Maar dit was een van de eerste. En er zit ook geen luidspreker in, want Philips leverde hier, en trouwens ook alle andere merken, leverden hier gewoon aparte luidsprekers voor.
De meeste apparaten die je krijgt, ja, die probeer ik zelf te repareren. Je krijgt ook soms apparaten waar al van tevoren al in gewerkt is. En waar al onderdelen uitgesloopt zijn. Dan valt het meestal echt tegen om er nog iets van te krijgen. Zeker omdat ze zo oud zijn. Deze radio bijvoorbeeld, die heeft een potmeter, dus zijn volumeregelaar is stuk. Die is gescheurd. En er loopt een complete bedrading in. Zoals je hier dus ook ziet, een weerstandsdraad. En die is gewoon onderbroken. Nu ben ik bij dit type radio aan het proberen om hier een nieuwe potmeter in te zetten, die eigenlijk ook weer past. De meeste radio's die in de jaren 38 geproduceerd waren en rond die tijd waren allemaal van bakeliet. En later zijn er dus de houten kasten gekomen. We hebben ook in oorlogstijd, hebben ze hier boven van Philips een radio gemaakt. Dat noemen ze een plankradio. En die plankradio, dat komt namelijk, ze hebben aan de voorkant alleen een plank gemaakt met daarachter de luidspreker, een doekje ervoor. En daarvoor kon de rest qua hout bespaard blijven eigenlijk. En hier die blauwe radio die je hier ziet, dat was ook een radio. Die werd in de oorlog ook gemaakt. En die lijkt net of het gewoon maar een of ander gereedschapkistje is, met boven een handgreep op. En de voorkant staat een deksel voor, dus in die tijd dat al de radio's ingeleverd moesten worden bij de Duitsers, toen was bij veel mensen dit ding gewoon gecamoufleerd. Dat men niet zag dat het een radio was. Dit is de kast van de radio waar ik zojuist mee bezig was. Dat is dus een Philips. Met dus een bakelieten deksel erop. Helemaal een metalen kast. Hiervoor zie je dus ook net de emblemen. Die komen weer terug in het embleem van Philips. Wat de hele dagen nog steeds gebruikt wordt. En de zenderschalen zie je aan de voorkant. En die regelknoppen die zitten dus aan de zijkant van de radio ingebouwd. Sommige mensen herkennen waarschijnlijk wel de bandrecorders die hier staan. Deze types zijn van ongeveer de begin 60er jaren. Het was een heel uitvinding om dus het geluid op te nemen op eigenlijk een bandje. Dus ik laat hier die band zien eigenlijk. Hier werd gewoon het geluid op opgebracht. In principe hadden ze in het begin een dubbelspoor noemden ze dat. Er zat dus links en rechts van die band zat dus muziek. Later hebben ze daarvoor de 4 sporen uitgevonden. Maar voordat eigenlijk de bandrecorder was, waren er andere mensen al met de ontwikkeling bezig. En werd door het magnetisme het geluid dus op dit dunne draadje gezet. Behalve het opnemen van de geluid van de muziek, werd er dus ook van alles getracht om datzelfde geluid en beeld op een band te krijgen. Daar werd namelijk het beeld en geluid ook op dezelfde manier op de band gezet als bij een bandrecorder. In het begin kwamen er Philips 1500 serie kwam er vooruit, die hadden echt van die dikke cassettes. En later werd dat het systeem 2000 van Philips. Klein huishoudelijk heb ik ook een hele verzameling van. Hier ondertussen in deze hoek staan de meest voorkomende scheerapparaten. Ook zoals je weer ziet, alleen van Philips. En ook hoe dat vroeger eigenlijk het scheren een beetje begonnen is. Toen moesten de mensen zich allemaal scheren met een gewoon mes. En daarna, na weer een uitvinding van Philips, is het eerste elektrisch scheerapparaat gekomen, de eenkopper. Het is van 1939 is die. Dus hier staan ook wel de meeste jaartallen allemaal bij. Heb ik hier toch nog een aantal apparaten, ook nog met 2 kopjes. Hier kun je zelfs een scheermesje opzetten, zeg maar, voor de nekhaarden en dergelijke uit te scheren. Dan heb ik hier nog een batterijapparaat. En zo zie je, dit zijn nog allemaal 2-kops uitvoeringen. Totdat vanaf 1966 is de 3-kop scheerapparaat gekomen eigenlijk. En daar hebben we dus diverse uitvoeringen in. Het was vroeger, het was een hele klus. De was werd eigenlijk in de sopketel, werd de was warm gestookt en in de sop gestopt. Dan had men daarbij een stamper, toen in de beginfase, daar ging men de was mee stampen, waardoor je een circulageproces kreeg en de was toch schoon werd eigenlijk.
Ook werden hier de wasborden voor gebruikt, waarvan je hier een aantal verschillende ziet hangen. En hier staan dus ook een aantal wringers, waardoor de was dus droog gemaakt werd. Hier zou er staan een grote mangel, zoals het apparaat ook noemde. Dat was hoofdzakelijk om grote kledingstukken doorheen te draaien, door die grote rollen, zodat de was eigenlijk ook min of meer gedroogd uit het apparaat kwam. Hier zie je dus een koperen wasmachine. Daar stopte men de was in, werd gesloten. De sop zat al in die ketel en dan ging men draaien en daardoor circuleerde de was door het sop. Dan hoefde men dan niet meer te stampen zoals men in het verleden gewend was. Deze machine is van ongeveer 1920 en men moet daarmee dus deze wasbeweging maken om de was schoon te krijgen. Binnenin zit dan die vierpoot, waardoor de was op en neer gedrukt wordt. Je ziet dus ook de binnenwand van deze machine, die is helemaal geribbeld, waar je een bepaalde wrijving mee krijgt voor de was. Dit is een Miele machine, die heb ik helemaal gerestaureerd. Ik heb hem ontvangen dat je van de bovenkant helemaal niks kon zien meer. Er zat gewoon een vrij donkere vernis overheen. Ik heb die deksel helemaal schoongemaakt. En uiteindelijk bleek dat er het Miele-embleem nog uit tevoren kwam. Met zelfs die paardjes erop. Dat zijn de paardjes van Westfalen zijn dat, dus waar ook de Miele-fabrieken liggen. En mechanisch is het voor hen een hele uitvinding geweest. Je draait met het wiel steeds dezelfde kant op. En door de werking van de tandwielen krijg je op een gegeven moment dat binnenin die wasworm dus andersom gedraaien. Later heeft Miele dus ook machines ontwikkeld waar een motor opgebouwd zat. Alhoewel dus, men kon ook alleen die motor gebruiken in de gezinnen waar dus ook werkelijk stroom aanwezig was. Deze machine die je nu hier voor je ziet, die is van 1910 ongeveer. Ik zal hem even laten lopen. Voor het wassen had men op een gegeven moment dit machine uitgevonden. Dit komt ook van Duitsland. Miele heeft zo'nzelfde apparaat ook gehad. En dit heeft een of andere firma toen nagebouwd. En dat noemen ze de schommelwasmachine. Dus in plaats van draaiende bewegingen gaat de machine de was op en neer laten schommelen. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas. Tot de volgende Passie Van!